Nou, ik ben Maud Kuipers. Ik voetbal bij Dames 1. Ik ben daar ook aanvoerder. We merken dat het damesvoetbal eigenlijk steeds meer speelt en ook het meisjesvoetbal. En daarop inhakend hebben wij vanavond een meisjesvoetbaldag georganiseerd. De bedoeling is eigenlijk om het plezier in het meisjesvoetbal echt, ja, dat ze echt voornamelijk veel plezier hebben. Dus het gaat niet zozeer om het niveau. Veel meisjes voetballen tussen de jongens en stoppen dan op een duur omdat ze eigenlijk niet meer bij de jongens willen voetballen. Dat is zonde. Nu willen we eigenlijk gaan proberen om zoveel mogelijk meisjesteams bij elkaar te krijgen. Zodat de meisjes de mogelijkheid hebben om alleen met meisjes te voetballen. En vanavond is daar een beginnetje van en hebben we zo'n avond georganiseerd. Josephine. Hebben we ook nog. Eigenlijk is met een J. Goed geschreven? Ja, want soms schrijven we met een H. Oh ja. Is het ook goed geschreven? Ja. Gelukkig maar. Heel veel mensen schrijven het met een E. Oh ja. Oké, daar hebben we nog iemand. Goed. Iedereen heeft een naam. Oké, dan gaan we ja? Hallo, hoe is je naam? Ik ben Esmeralda. Esmeralda? Ja. En vind je het leuk, die training vandaag? Ja, ik vind het wel leuk. En heb je al meer gevoetbald? Ja, ik heb in Oostburg voetbal ik ook. En wil je ook bij de voetbal? Ja, heel graag. Wou je dat al heel lang? Nee, maar we zijn ook in Oostburg bezig voor een voetbaldamesteam. Oké. En je ouders vinden het goed? Ja, Oké, veel succes. bedankt. Wil je ook bij de voetbal? Ja, ik ga na de zomervakantie bij de Beest bij IJsdijken. Oké. En heb je al een beetje ervaring met voetbal? Ja, ik zat niet echt op voetbal, maar ik deed vroeger wel veel. Hey, hallo. Ja? Je speelt in naar mij. Ja? Ik ga op terug naar jou. Dan speel je in naar P. Ja? Juist, P, je neemt die bal aan. En dan gaat Esmeralda die hulp op. Nee, speel je Esmeralda er goed. En doorpassen, nee? Doorpassen, nee? Ja, en dan komt je. En hoe hebben jullie deze voetbaldag ervaren? Ik vond het zelf heel leuk en leerzaam. Ja, ik ook. Mijn moeder die had het gelezen op Facebook en ik wou wel gelijk meedoen toen ze het vroeg. En hadden jullie al belangstelling voor voetbal? Ja, al heel lang. Ik heb het ook al vaak gevraagd aan mijn moeder. Ik een beetje. Je hebt nou een beetje ervaring kunnen opdoen. Ga je daar nog iets mee doen? Dat weet ik nog niet. Nou, ik hoop zelf van wel. En waarschijnlijk, ik hoop na de zomerstop dat dat ook mag. Ga je wel eens kijken naar de dames? Heel soms, het ligt er, dat het in IJsendijk is, gaan we soms wel eens kijken. Wat vind je het leukste aan voetbal? Dat het een teamsport is. Ja, dat je heel veel met elkaar kan doen eigenlijk. En je bent een heel groot team en je kan overpassen en bewegen zelf. Ja, het is wel een leuke club om bij te horen, denk ik. Ja, klopt.
Mij lijkt het ook heel leuk. Doe je ook aan sport? Ja, ik doe aan zwemmen. Oké, dat is ook een leuke sport, hè? Ja. Oké, bedankt voor het interview en nog veel succes.